Dames en heren, goedenavond. Welkom bij de inleiding. Ik heb er helemaal een inleiding. Ik heb echt genoten. Echt. Super vond ik het. Het was een hele bijzondere ervaring. Ik had dat veel eerder weer moeten doen. We hebben jaren geleden dit gedaan. Echt een hele mooie ervaring. Dus dat gaan we weer vaker doen. Het was voor mij de eerste keer naar een opera en ik heb genoten. Ik vond het fantastisch. Echt een geweldige uitvoering. Ontzettend genoten. Het was heel mooi. Vooral de Violetta was bijzonder goed. Ze leefde zich ontzettend goed in de rol. Echt het orkest, alles was heel mooi. Ook mooi decor. Heel sober, maar heel mooi.